I want to talk a little bit today about generally what do we mean when we say an artifact, right? An artifact is any object that has been altered or created by man, by a human being. And that can be in the shape of earthworks, meaning manipulated ground surface. It can be in the shape of a building structure like we're standing in right now. It can be in the shape of ceramics, which is a common find in the archaeological record. And it can also be in the shape of beads, which is what I'm going to talk a little bit more about today at Jodensavanne. So we've been excavating there since about 2015, 2016, where that's our field schools. And we recovered about 68 to 70 beads at that time, glass beads, which actually was a first for Suriname. So Jodensavanne has been the first site to produce glass trade beads, archaeological trade beads, in the archaeological record. And the beads that we found, whenever you find trade beads, they are a clear indication of beads that were used to purchase enslaved Africans. That's what trade beads were, that was their primary focus, their function, in the 1600s, 1700s, right into the 1900s. They were used to, into the 19th century, they were used to purchase Africans as slaves along the Gold Coast and also the Rice Coast. So most of the beads that we've recovered are some of them are pretty generic to white seed beads, but we have found some really outstanding beads, like the black skunk beads. And what's interesting about these particular beads is that they were made in Venice, Italy, in the 1700s, traded roughly in the 1700s. But the technique and how they were made is what we call a wound technique. So it was sort of like a piece of glass that was just a circular formation instead of like a long tubular formation, which is how most beads are made. And it also has these circular white blobs that were placed on top of the bead. So at the time, that sort of manufacturing technique was somewhat interesting and different at that particular time. But the really important thing about beads is that when you find them in the archaeological record, particularly when they're related to African diaspora peoples, is that they were beads that might have been used for not just decoration, but also ritual practices, right? Now, I have to say that the beads that we recovered from Jodensavanne weren't found in situ. And in situ means that they weren't found in the place where they were actually put by the persons that used them in the 16 or 1700s when Jodensavanne was an active site. So it's a little bit more difficult to tell what the actual use and application of the beads were. But we do know from our archival records, Suriname had, when it was originally established by a Jewish population, had over 200 Jewish planters. Each of those Jewish planters was promised about 50 slaves, right? So we're talking about thousands of slaves in relationship to the number of actual planters that existed there. So it was a disproportionate amount of slaves that lived in that plantation region. But also, Nasi also owned his own boats. He had his own boats, the Trent and the Betty, which sailed from Amsterdam to West Africa, New York, and to Suriname. So we know that he had a grip on the trade of items from all of these different locations, which is sort of bolsters the argument that these particular beads were purchased by him with the express purpose of buying slaves in West Africa. So these particular beads are what they refer to sometimes as ovalettes, olive-shaped. A lot of the Dutch archival records talk about there was a preference for particular bead shapes in West Africa when they actually purchased the slaves. And this is a really good example of the type of bead shapes that they liked to buy and the colors that were very popular. So there was some sort of preference by some of these African traders in terms of what beads they wanted from Europe in order to trade slaves for, okay? So right now, at this moment, what we need to find are really beads in situ, beads in relation to African peoples. And you know that Jodensavanne has a Creole cemetery there. Ik zal het hebben over twee artefacten die gevonden zijn op enerzijds Jodensavanne en op Kasipora. Het betreft een 17e eeuwse sleutel en een 17e eeuws hangslot.
eerste object is dus deze 17e eeuwse sleutel. Wat is het geval? In de jaren 60er jaren van de vorige eeuw, werkte iemand voor het ministerie van Onderwijs. En die had als opdracht mee om de conditie van Torarica en Jodensavanne, die beide sites waren toen compleet overwoekerd, om de conditie van die sites te evalueren. Hij was er samen met een Nederlandse restauratiedeskundige en hij bracht een bezoek aan Jodensavanne in 1967. En voor hun geluk was de binnenweg van Jodensavanne was toen net opengestoten door een grader. En nabij de synagoge vond men in het omwoelde zand deze sleutel. De sleutel was toen niet in deze conditie. Hij heeft het toen naast een dienstverband is hij teruggekeerd naar Nederland, de persoon die het heeft gevonden. En hij heeft het toen laten conserveren in Nederland. 2 keer laten conserveren. En heeft het al die tijd bij zich gehouden. Weliswaar met de bedoeling het te zijner tijd over te dragen. En na bijkans 50 jaar keert die man terug naar Suriname en hij heeft de sleutel in 2018 overhandigd aan de stichting Jodensavanne. Vandaar dat het dus nu weer in ons bezit is en hij is prima geconserveerd. Dus dat is het verhaal achter deze sleutel. En de restauratiedeskundige die met hem was, die zei dat de sleutel vermoedelijk is van de zijingang van de synagoge van Jodensavanne. Ik zal het maar zo houden. 17e eeuws hangslot dat gevonden is tijdens een archeologische opgraving nabij de Kasipora-kreek. De Joden hadden zich, voordat ze zich in Jodensavanne hadden gevestigd, hebben ze zich eerst gevestigd in de buurt van de monding van de Kasipora-kreek. En daar was er ook een Joodse nederzetting met een houten synagoge. Het enige restant nu is nog de begraafplaats die nog te zien is van die oude Joodse nederzetting. Nou, tijdens de opgraving in 2018 door 2 Amerikaanse archeologen, Simon Goldstone en David Marcus, hebben ze dus dit 17e eeuwse hangslot gevonden. Hij is nu na 2 jaar slechte conditie. Hij moet eigenlijk heel dringend geconserveerd worden. Ik ga het vandaag hebben over 3 scherven. 2 hebben we gevonden op Jodensavanne en 1 op Kasipora. Ik zal beginnen met eentje die we hebben gevonden op Jodensavanne in 2016. Dat is deze pop hier. Het staat ook wel bekend als de popje Globo. En het is gevonden in een greppel, niet ver van het bezoekerscentrum van Jodensavanne. En deze popje Globo werd vanaf 1896 gemaakt in Aruba en Curaçao en geëxporteerd naar Europa en ook de Europese koloniën. Het is geanalyseerd en uit analyse is dus gebleken dat het geen hoofd heeft. We missen het hoofd en de armpjes ook. Ook de voetjes zien we dat het een stukje is afgebroken. En het is waarschijnlijk gemaakt van kaolitische klei. En vanaf 1920 was het zeer geliefd bij die elite Joodse families. En het werd gebruikt als speelgoed of als souvenir, maar ook voor rituele doeleinden. Maar hoe het op Jodensavanne terecht is gekomen, wat voor doelen daar heeft gehad, dat weten we wel nog niet. Een ander scherf waarover ik het wil hebben, dat ook in 2016 in een greppel is gevonden niet ver van het bezoekerscentrum, is deze. Deze scherf is een bord geweest en het heeft deel uitgemaakt van een serie serviesgoed. En op een serie serviesgoed waarop dan stadsgezichten waren uitgebeeld. En een van die plaatjes kunnen dan zijn geweest die van de stadskerk. En we zien dat het aan de binnenkant een plaatje heeft van de grote stadskerk. En het plaatje is aangebracht middels een transferprint techniek. Wat we verder ook zien is heel in het klein onder het plaatje de naam Paramaribo. Vermoedelijk heeft misschien daarvoor ook de grote stadskerk of Mama Kerkie gestaan, maar dat kunnen we niet met zekerheid zeggen, want dit is maar een scherf van een hele bord.
Dus daarover kunnen we niet met zekerheid spreken. En heel interessant is ook het fabrieksmerk dat we aan de achterkant zien. Want een fabrieksmerk kan aangeven waar zo'n object is gemaakt. In dit geval zien we hier Copeland Leeds Spout. En dat was een aardewerksindustrie in Engeland dat in de tweede helft van de 18e eeuw was opgericht door Joshua Spout I. Na het overlijden van deze man is de familie samen gaan werken in Copeland. En het fabrieksmerk Copeland Leeds Spout is tot stand gekomen rond 1847. Dus we kunnen wel aannemen dat borden met het fabrieksmerk Copeland Leeds Spout vanaf 1847 werd geëxporteerd. En wat ook heel interessant is, we zien een inkerving hier. Er staat JSD. Het kan een inkerving zijn geweest van de persoon aan wie dit bord zal hebben toebehoord. Maar dat kunnen we ook niet met zekerheid zeggen. Maar de initialen zijn wel te zien. Het unieke van deze scherf is dat we de stadskerk erop zien afgebeeld. En we weten allemaal dat de stadskerk dus een EBG-kerk was. En het is heel interessant om zo'n scherf op Jodensavanne te zien. Er kunnen 3 redenen hiervoor zijn hoe het daar terecht is gekomen. Ten eerste, de eigenaar die in het bezit was van deze scherf heeft het gekocht in de stad en is daarmee naar Jodensavanne gegaan. Een tweede optie kan zijn dat hij het cadeau heeft gekregen. Een derde optie kan ook zijn dat de Kriolen die op Jodensavanne hebben gewoond na 1863, die waren dan EBG'ers en het kan dat het dus het bezit was van een van die mensen. Het laatste scherf waarover ik het wil hebben, werd in 1995 gevonden op Cassipora. Hij is toen overgebracht naar Amerika, maar in 2016 met behulp van de Amerikaanse ambassade teruggegeven aan Stichting Jodensavanne en de archeologische dienst. En het gaat dus om een scherf met een decoratiepatroon dat heet Willow Pattern. Willow Pattern was heel erg populair vanaf de 18e eeuw binnen Europa en binnen de Europese koloniën vanwege het verhaal die het vertelde. Er wordt gezegd dat Willow Pattern het verhaal vertelt over een prinses en een dienaar dat verliefd waren op elkaar, maar vanwege status en rijkdomgeschillen mochten ze niet huwen van de koning. Ze zagen kans om weg te vluchten, maar werden op zeggen van de koning gedood. En dat hele verhaal kan je in feite zien op die decoratiepatroon. Dit weer is slechts een scherf. En er wordt beweerd dat na de dood die prinses en die dienaar 2 duiven zijn geworden. En wat we op die scherf nog wel kunnen zien, zijn nog net de vleugels van een van die duiven. Het is voor ons sowieso belangrijk dat je de scherven in context vindt, omdat je het dan kan vinden met andere artefactsoorten. En dat vertelt je dan een bepaald verhaal over hoe de leefsituatie kan zijn geweest, hoe de omstandigheden daar geweest kunnen zijn. Of bijvoorbeeld wat voor betekenis dat plekje gehad kan hebben. Dus is het bijvoorbeeld een stortplaats geweest, is het bijvoorbeeld een keuken geweest, bij wijze van spreken. Dus het is wel belangrijk voor ons om artefacten in hun context te vinden in relatie met andere artefacten.